Het is winter, dus het is tijd voor lekkere erwtensoep. Stevige erwtensoep waar je pollabel rechtop in staat. Ik heb daarvoor een hele lekkere worst. We doen er sperps doorheen, spliterwten natuurlijk en nog andere lekkere groenten. Kijk je mee? Als eerste doe je de rauwe sperps in een pan en zet deze onder water. Kook de sperps gaar en haal ze uit de pan. Het vocht wat overblijft gebruik je om de spliterwten in te koken. Snijd de prei in reepjes en was deze schoon. Kook deze in ruim water met fijn gehakte ui, knoflook, aardappelblokjes en knolselderij. Haal bij de gekookte sperps het vlees van het bot en snijd de worst in plakjes. Wanneer de spliterwten en de overige groenten allemaal gekookt zijn, doe je deze in één pan. Zet de staafmixer erop, maar zorg er wel voor dat je nog stukjes overhoudt. Voeg een eetlepel zout toe en royaal peper. Nu is het tijd om het vlees toe te voegen. Enjoy! Zo, de erwtensoep is klaar. Een dag later, dan is die pas op zijn best. Dan doe je nog een pollepel erin en als die blijft staan, dan heb je erwtensoep helemaal klaar. Ik eet er heel graag roggebrood bij met katerspek of seelspek. Dat vind ik toch heel erg lekker om dat erbij te eten. En nu gaan we het natuurlijk proeven. Er zit lekker veel worst in. Mmm. Dat is echt lekker.